Nice. Thank you, Baukje. And my dad is working on the house. Goed zo, Teije Rein. Teije Rein? Teije? Rein? Ja. En Teije Rein. Joker. Hoi. En Yvonne. En Yvonne. Oh, braaf, hè? Braaf, hè? Denk je daar eens naar in? Goed zo. Goed zo, braaf. Hey, Baukjes. Hey. Hey.
Ja, ik denk het alles. Boem is hoog. You good? Ja, ja. Yeah. Door. Goed zo. Braaf hoor. Zo. En stap. Stap. Goed zo. Goed zo, Rein. Try to catch Harry. Rustig. Goed zo. Goed zo. Ja, goed zo. Ja, goed zo. Goed zo, Harry. Net goed zo, Harry. Nee. Goed zo. Goed zo, Harry. Goed zo. Adjie. Goed zo. Doe, snel, snel, snel. Yes. Goed zo. Heel knap, Rein. Dit is schattig. Voorzichtig, ja? Harry, Rein, Daisy en Maren. En Teije. Maar wel is zien huidelijk bij. Zien huid wel net ergens zo is. Lekker ding. Jetty. Lekker. Ja. Dan met Harry eten. Dan is hier. Deze het Wizard Harry. Daar zie ik een vraag in. Echt? Uit welk stelletje is Harry gekomen? Daisy en Lekker Ding? Of Daisy en Johnny? Dat is de bovenste. Ja. Want Daisy en Johnny is Piet. Peach. Kennen we dan net nog een keer? Ja, zo kennen. Peach en Silke. Wat ben je me aan het doen? Harry krijgt een vlechtje. Krijgt Harry een vlechtje? Ja, dat vind jij niet tenminste. Wat schattig. Harry Ja. is lekker een ezel. Oh, Deze is een bier. En hij is met die maan. en Maren dat met doekjes. Wauw. Leuk kneppen ze. Oh, dit is echt wel een beetje een vlechtje nou. Echt mini. Cool. Harry krijgt een vlechtje. Nou, ik denk dat Harry een vamke is. Haralientje. Harrientje. Nee, maar jongens, hoenders hebben toch ook wel wat in hun manen? Ja, ja. Teije Rein had ik vlechten. Ja, dat is wel Perfect.
Goed zo. Braaf, goed zo. You're good, Rein. My wilde Harry. Zo, Harry. Oh. Harry is even kijken. En Harry is blij. Ja, ik kijk. Deze jongen rustig aan. Sally en Hille. Reintje, Reisie en Teije Rein. Okay, there are the horses. I'm here. And the wire is broken. But yes, there it is. Oh no. What happened? Okay, I fixed it again. Okay, there are the fillies. And I still have the fillies over here because they have worms. And I dewormed them 2 weeks ago. And now
There are still a bit eggs, so I dewormed them yesterday again. But they can go to the grass now for half an hour or so. But they won't come. And I always check the worms very, very good. So I think someone else would put them in the pasture right away, but I don't. I'm very careful with it. Kom maar. Baukje. Blomke. Belle. Kom. Kom maar. And please be careful for the wire. Yay. Do you like it, Baukje? Blomke and Belle. And behind the others. Reisje, Teije Rein, Hille, Sally en Rijntje. Well, I first bring in the others. And later you can go inside. Belle, Blomke and Baukje. Please stop. Yes, they know. Oh, Blomke. Peach. Kom. En Glendy. Daisy and Harry. They are already inside. And now these two. Come on. In the box. Goed zo, Glendy. Peach. Goed zo. Okay. Now they can go inside. Sally. Hille. First day. Oh. Hallo?
Braaf, goed zo. Super. Kom. Kom maar, Teije Rein. Kom maar. Oh, daar is hij. Rijntje. Hille en Sally. Kom maar. Kom maar, Sally. Goed zo. First you two. That's better. No, ho, Rijntje. Ho, ho, ho. You have to wait. Reisy, please act normal. Oh, maar. Braaf, ja. Goed zo. Oh, oh. Oh, maar. Oh, oh. Oké. Kom maar. Oh. Okay, bye. Please. Oh. Oh, oh. Oh, maar. Kom maar, braaf. Goed zo. Kom maar. Kom, Teije Rein. Deze kant op. This way, please. Goed zo. Kom maar. Kom maar. Hey, kom maar. Kom. Kom maar. Hey, braaf. Kom maar. Kom. Kom maar. Oh. No. Blomke, Belle en Baukje. Oh. Okay, I close the door. Okay. Will they come or not? Hey, Blomke. Baukje en Belle. Kom maar. No way. I think I need pellets or a halter. Kom maar. Blomke en Belle. Belle is huge. Kom maar.
Goed zo, braaf. Hallo? Hier. Hille. Baukje. Nee. And Blomke. Well, go to your stall.